Goeiedag. Hoor wij een buisje? Ja hoor. Je hebt een vrije dag. Nee. Oh, Ik ben al heel lang vrij. Ik ben gepensioneerd. Dus kijk, ik ben geopereerd. Ik heb artrose in mijn voeten. En daar kwamen we achter doordat ik de zoveelste keer in Nijmegen liep. En het ging steeds slechter. En op een gegeven moment een dokterbezoek gedaan. En die zeiden ja. Het enige wat we eraan doen kunnen is een ijzeren pen in je voet zetten. Waardoor die artrose minder opspeelt. En dat hebben ze bij deze voet gedaan. Zei de dokter althans hoor. Want ik ben geen arts hè. nee, je bent een kuieraar. Ja juist, ja. Ja, kuier je een soort? Ja, nou ja, ik heb het ik denk, 3 keer hebben we hem gehaald en 1 keer heb ik hem niet gehaald omdat mijn vriend hem niet kon halen. De Nijmeegse Vierdaagse. Nijmeegse Vierdaagse. En daar doe je dus veel en daar train je dan ook veel voor. En, dat kan ik nu even niet. En dat merk ik goed. Ik word zwaarder en het is allemaal, en je verveelt je een beetje. Hè? Zeker als je zo gebonden zit aan een tafeltje en enige wat ik doe is mooie klassieke muziek luisteren. Nou, ik vind het gewoon heerlijk om in de natuur, en vooral in het voorjaar natuurlijk. Dan zie je heel veel nieuw groen, maar je ziet ook veel jonge beesten enzovoorts. En nou, daar geniet ik van. Ja, dat vind ik prachtig. Ja, daar hou ik van. En wat dat betreft zou ik ook nog wel wat meer in de natuur willen wonen hoor. Want ja, je woont hier op een dorp. En zoals je ziet aan de overkant, verschrikkelijk. Dat irriteert me uitermate. En dat er niet zo gedaan kan worden, dat vind ik toch vervelend. Dus ik zou liever in de bossen wonen. Want wat is dit? Dat is een woning die is gekocht en ooit verbouwd. Maar op een of andere manier zet dat niet door. Het staat al 5 jaar zo is. En wat ergert je dan het meest? Nou, dat vind ik irritant. Het is een verpaupeling van het dorp. Ik denk dat als je in Wassenaar komt, dat de gemeente daar dit echt niet accepteert. Die zeggen daar gewoon van dat moet zo bijgehouden worden en anders dan zetten we er iemand op en dan krijg je een geldboete of zo. Maar hier gebeurt niks. Het is gewoon troep. Vind ik jammer. En het irriteert. Tot ziens. Tot ziens. Hoe zeggen jullie dat? Ancien? Ja, ontzettend. Ancien.